Dan worden sommige mensen hier in Nederland die worden een beetje nerveus en daar ben ik er ook één van. Want dan denk ik van het gaat vriezen en dan komt er ijs misschien en misschien kunnen we dan wel schaatsen. En dat is dan niet gewoon schaatsen, maar dat is dan natuurlijk schaatsen op natuurijs, op de sloten en op de meren. Het probleem is, niet ieder jaar kunnen we schaatsen op natuurijs op de kanaal. When I learned it on the old-fashioned skates. Houtjes, we call it houtjes. Wooden skates. I learned it on these ones. Ik denk net als de ondernemer, maar het altijd zo makkelijk gaan zal. We zitten hier natuurlijk, ik mijn groep mensen niet van tevoren een had dat ze hier heel erg hiepen verstenen. Dus is maar de grotere schaal aanpakken, dan zullen dergelijke mensen bezinnen van wat dat gewoon wat moeilijker is. En dat is ook heel begrijpelijk. Dus daar maar voor rekening mee houden. En daar zullen we ook als projectleiding zijn op inspelen maken. Omdat ik voor die mensen interessant en toegankelijk te maken om mij te gaan dan in dit project.